Ik ook niet meer zeggen naar een solution. Ik kios que kita passando um hard time kaba, com rolo stinky macha fish me, ja. A única solução que dingi na, wa, se deu não quer compreender esse sistema, antes bisa niet horen moet maar voelen. Dan gaan we kooi bore mandela manto, dan kapela centile bij povo com você agora. Você é cota acaba, não? Eu acho que você deu também solucionar problema. Você tem vergonha e agora aqui com high season também está agora aqui, tem vergonha grande, que o turista tem que passar aqui constantemente bisa. Ai, ik ook hier holen. Nou, we hebben heel veel problemen met de riolering. Sinds dat DOE de route van de riolering veranderd heeft, hebben we heel veel overlast van overstromingen. De buren hebben heel veel last van stank. En ja, er wordt eigenlijk weinig aan gedaan. Nou, de reden is dat DOE heeft 2 buizen naar 1 buis geleid. En die buis kan het niet aan. Dus er is veel te veel water voor die kleine buis. Dus het moet ergens heen en dan gaat de straat op. Gewoon hier op straat, waar de toeristen lopen. Nou, als jij naar het toilet toe gaat, ruikt het ook niet fris, toch? En zo stinkt het hier. Ja, in de bar, in de putjes komt het allemaal omhoog. Omdat ze een pomp erop hebben staan, die stuwt het water op. En dan komt het gewoon overal, alle lage punten komt het eruit. En we zijn ongeveer 3 jaar bezig nou en ze komen elke keer kijken en daar blijft het bij. Verscheidene keren hebben we een WhatsApp gestuurd, maar hij reageert helemaal niet eens. Hij kijkt er wel naar, je ziet dat het vinkje blauw wordt, maar daarna houdt het op. Hoe heet die man? Marlon Cruz. Ja, van DOE. Ja, het is gewoon van maak de dingen weer voor elkaar zoals het vroeger was. Vroeger had niemand een probleem. En sinds dat ze het veranderd hebben, hebben we een probleem. Het is heel makkelijk op te lossen. Stinkt die? Het stinkt als een beer. Het is vies. Het is tristo. Het is tristo. Die 8 candela das comienza a estar gribe na cruzeiro. Anto bota aquele que o turista tem que passar aqui coque, vergonha grande. Você quer um pilar de Aruba até turismo. A Aruba está que manta sério, mano. Deu ele, não tá nem para sonho. E assim algo também, mano.